Ik ben Lars Schokkelkoren van GroenLinks PvdA Beekdalen. Ik ben samen met Suzanne Vonke duo-lijsttrekker namens onze partij. En we hebben de afgelopen raadsperiode ons ingezet voor een sociaal en betaalbaar Beekdalen. Waarbij we aandacht hebben gevraagd voor bestaanszekerheid. Daar dienen we diverse voorstellen voor in. Zoals het tegengaan van de energiekosten. We hebben ook gekeken hoe we meer sociale huurwoningen en betaalbare woonoplossingen kunnen krijgen in Beekdalen. Een van de dingen waar wij sterk op hebben ingezet is dat we minimaal 30% sociale huurwoningen bij woningbouwplannen hebben. Daarnaast hebben wij ook ingezet op veiligheid, leefbaarheid en toegankelijkheid van onze dorpen. Zo hebben we schriftelijke vragen gesteld rondom de parkeerproblematiek op de markt in Nut. We zijn bezig geweest met duurzaamheid en het beschermen van onze leefomgeving. Maar ook voor een menselijk en rechtvaardig beleid. Niet alles is in regeltjes te vangen. Mensen met een uitkering, mensen met problemen, dan moet je maatwerk leveren. Dan moet je niet tegenover gaan zitten en formulieren laten invullen. Nee, dan ga je naast zitten en zorg je dat je die mensen helpt. Maar ook hebben wij ons ingezet voor kleinere problemen in kernen. Zo is in Nut 4 jaar geleden de pinautomaat van de Rabobank verdwenen. Hebben we als partij ons samengepakt met de KBO. En daar hebben we een petitie gestart die meer dan 4000 handtekeningen heeft opgeleverd. En uiteindelijk heeft dat geresulteerd dat er een geldautomaat gekomen is op de markt in Nut. Op die manier hebben wij ons afgelopen 4 jaar ingezet. Wat willen wij de komende 4 jaar gaan doen? Wij blijven ons inzetten op betaalbare woningen voor iedereen. Wij blijven inzetten op die 30% sociale huurwoningen. Wij willen niet bouwen in het buitengebied. Wij willen binnen de bebouwde kom woningen realiseren. Dat kan ook door het transformeren van leegstaand vastgoed. Wij blijven investeren in buurthuizen, bibliotheken, sport, cultuur en zorgen dat voorzieningen dichtbij blijven. Wij maken ons ook grote zorgen over de zorg. De kosten van het eigen risico die stijgen. Den Haag bezuinigt op dit moment op de zorg. We zien dat we 5 miljoen mantelzorgers in Nederland hebben, waarvan ruim 2 miljoen mantelzorgers een betaalde baan hebben. Die mensen moeten we gaan ontzorgen met zogenaamde respijtzorg. Onze lijst, 15 mannen, 15 vrouwen, jong en oud, nagenoeg uit iedere kern. Samen gaan we aan de slag. Wij blijven ons dan ook inzetten voor gelijke kansen van jong tot oud. Elk kind verdient een goede start. Met voorschoolse educatie, schoolmaaltijden, sport en cultuur zorgen we voor gelijke kansen. We ondersteunen gezinnen die het moeilijk hebben, pakken schulden vroeg aan en zorgen dat zorg en ondersteuning toegankelijk blijven. Met het oog voor mantelzorg en ouderen. Wij blijven ons ook inzetten voor een groene leefomgeving. GroenLinks PvdA kiest voor een klimaatbestendig Beekdalen. Meer groen in de straat, schone lucht en schoon water. We versnellen de energietransitie op een betaalbare en eerlijke manier. Met hulp voor mensen die dat nodig hebben. We beschermen onze natuur, beperken vervuiling en maken onze dorpen klaar voor extreem weer. Ook zetten wij ons actief in voor het beperken van geluidsoverlast door wegverkeer en AWACS-vliegtuigen. Omdat rust en gezondheid essentieel zijn voor een fijne leefomgeving. Nou, vertel even welke partij, wanneer moeten ze stemmen en op wie? GroenLinks PvdA Beekdalen op 18 maart. En u mag zelf kiezen op welke kandidaat. Ja, netjes. Hey Lars, heel erg bedankt. Ik wens je heel veel succes de komende dagen. Dankjewel. Maar dat gaat er volgens mij wel goed komen, denk ik. Helemaal goed, dankjewel. Succes, hoi hoi. Hoi hoi.